Oké, nou, de Brebbel muziekdoos trekt zoveel. Hij moet nu klaar zijn. En ik zal even een korte demo geven. Ik zet hem weer even aan. Dan krijg je eerst een heleboel gedoe met zelftesten. En lawaai. En lawaai. En dan zal het toch op een gegeven moment ook wel weer stil worden. Nu zit hij in aandachttrekmodus. Dan kan het ook vrij lang stil zijn. Af en toe maken ze dan een radiogeluidje. Geen muziek. Ik heb ontdekt dat deze sensortjes, die, die en die, dat ze als je geluid maakt, het zijn ultrasoundsensors, dat ze daardoor worden beïnvloed. Dus als je hem op de radio zelf monteert, dan gaat hij heel vaak vals af. Dus dat is zo'n dingetje, maar rekening. Nu is dit is typisch zo'n afleidingsmanoeuvre. Maar ja, ik zal even een demo geven. Kijk, als je het mooiste geluid zit in deze kaart. Kijk, je kan hem af laten gaan door voor te gaan staan. Dan maakt hij eerst een radiogeluidje en daarna draait hij een muziekje. Is een heel raar muziekje. Dit is Benjamin met, hoe heet die schrijver? Nou kijk, als je nu dichterbij gaat staan, dan gaat hij het volume opdraaien. Als je dan weer verder weg gaat, dan gaat het weer wat zachter. Moet je hem even opnieuw laten af. Ja, als je er niet bij gaat staan, dan doe je wat meer. Als je heel goed bij gaat staan, dan gaat hij het hele liedje spelen in plaats van een fragment van 20 seconden. Kijk, als ik heel veel lawaai maak, als je deze laat afgaan. Het gaat zo ongeveer met z'n drieën. Als je er weer heel dichtbij gaat komen terwijl hij het hele liedje speelt, dan zet hij hem helemaal abrupt uit. En zo wordt het weer rustig. Oh, ik heb een nieuwe gestart.